Aan de prachtige kleuren kun je zien dat het herfst is. En in het verlengde daarvan gaan we iets doen. Ik zeg we, want de vorige keer heb je me aan het werk gezet en dat gaat nu weer gebeuren. Ja, ik ga je weer aan het werk zetten. We gaan mooie bladvormen vereeuwigen in klei. Pak ik Dus deze? pak jij die? Ja, Pak twee ik dan ervan, hier zei wat. Ja, doe maar 2 en dan mooie uitzoeken. Kijk, het zijn al 2 mooie verschillende. Ja. En dan gaan we nu nog de ginkgo pakken en dan gaan we aan de slag. Oké. Dit is zelfdrogende klei, dus dat is ideaal. Hoeft niet in de oven of niks. Je mag er een mooi bolletje van maken. Dit is eigenlijk heel gemakkelijk. Je kunt het dus ook heel erg leuk met kinderen of met kleinkinderen doen. En uiteindelijk wil je ervoor zorgen dat er geen scheurtjes meer in zitten. En dan mag je aan de slag met de deegroller. Dadelijk niet te dun maken, want anders kan het breken. Het mooiste is om een blad echt apart te houden. En een steeltje aan de buitenkant laten, want dan kun je het blaadje altijd gemakkelijk uithalen. Dus je legt hem er zo voorzichtig in. Met de nerfjes naar beneden, ja. Dat we die mooi erin terugzien. Mag je het er mooi voorzichtig inwalsen. Nou, en ik zei je al, steeltje laten we eruit steken. Want dan kun je ze nu voorzichtig, deze is wat fijner, dus je trekt er heel voorzichtig af. En dan heb je de afdruk al. Nou, deze moeten natuurlijk eerst drogen, we kunnen niet meteen verven. Nou, ik heb hier bakpapier neergelegd, want dat kleeft niet. Dus daar kun je hem mooi opleggen om te laten drogen. Ik heb natuurlijk ook 2 voorbeeldjes voor onszelf al laten drogen. Pak deze. Ja. Nou, jij pakt een ginkgo. Dan, Ja, die heb ik hier ook gebruikt. Ja. Dus, ja. Dan pak ik hier een mooi Japanse esdoornblad. Nou, dit is gewoon waterverf, dus het kan ook geen kwaad als het in de kleren komt. Dan kun je het er gewoon uitwassen. En nog een tip voor het verven, Chantal, moet ik dat... Ja, als je me zorgt dat het goed nat is. En dan van binnenuit kun je het beste beginnen. En dan kun je een beetje voorzichtig naar de buitenkant toe duwen. Dit doet me wel in de basisschool, denk ik, Chantal. Is het een soort van mindfulness, Chantal? Ja, ik kan ze het wel zeggen. Ik mag ze wel lekker rustig van. En zo haal je dus ja, de herfst in huis. Hè? Ja. Ja, en je kunt het op een schaaltje erbij leggen als decoratie. Als je er een gaatje in maakt, kun je het in een mooie tak of in de kerstboom hangen. Dus je kunt er heel veel kanten mee op. En je ziet het dus heel simpel, want het is zelf jou gelukt om zo'n mooie bladen te maken. Ja, inderdaad.